Confetti en Big Band Flavor sloegen vrijdagavond de handen ineen tijdens de tweede editie van Amazing. Het is een fenomeen wat we uiteindelijk gehaald hebben bij Eindhoven, Amazing Eindhoven. Daar hebben we de sfeer meegemaakt. Er staan 10.000 man. Nou, dat willen we hier straks natuurlijk ook. Wij hopen echt dat we de groeimodel erin krijgen. Vorig jaar waren we bij de Schouwburg. Dit is wat intiemer. Het staat mooi vol al. Dus als het een beetje mee zit, dan kunnen we langzaam opschuiven richting Schouwburg straks weer. Maar dan moet het plein wel helemaal vol staan. Hè? Ja. Mensen kunnen gaan stemmen voor volgend jaar. Dat hebben we eigenlijk op de valreep bedacht. We willen eigenlijk vanuit het publiek meer input hebben om straks volgend jaar ook de keuze van de muziek te kunnen meenemen in het hele programma. We hebben hem al eigenlijk al in gepland staan in juni volgend jaar. Dan hebben we ook wat meer voorbereidingstijd. Want nu zaten we met de vakantie en iedereen was weg. En dan is het op het laatste moment nog heel veel snel oefenen. Dus volgend jaar hebben we wat meer tijd.